vanuit Theatercafé De Kleine Kunst, Podium, met Hiddink en Schreurs. Niet overdreven, je hebt nog niks gedaan nu, hè? Kom. Oh, Tony is nog niet zoiets. Dit kan uren vol over. Oh ja, heel lang. Heel lang kan dit vol. Goedenavond, beste leut, daar zint wie doen. Hier met zien wij en wie wilt wat zingen. Ik kijk naar ons en denk, hoe zal dat gaan? Nou, wie zingt festjes over dagelijks bestaan? Het gaat over heel gewone zaken, die iedereen met kan maken. Misschien zal u een veske raken, of zal het overmaken, of misschien heeft u ook niks gedaan. En dan alles zingt wie in ons eigen blad, een beetje Gelders en wat Twents van beide wat. Soms zingt wie langs en mangs ook soms uit of altijd. Kleine verschillen die mekaar echt niet biedt. Zelfs bleu die ons plat niet kan spreken, die hoeft de jas niet aan te trekken. Van hij goed lust het kun je ontdekken, jij het verstaat dat kun je oprekenen, want zo niet vertalen die. Dank je wel. Nou, dat was het eerste begin. Ja, voor ons is het net zo vreemd als voor jullie. Punt 1 is het de eerste keer dat we op televisie bent. En ja, wie heeft jongens meegenomen? Anders door dat altijd met z'n tweeën. Maar ja, dat klonk zo kaal, zijn ze. Want wie bent niet van die geweldige gitaristen? Hij is daar kaal en dan klonk het ook nog kaal. Ja. Dat hebben we niet afgesproken. Dus wie hebt er wat versterking meegenomen? Ik had horen zeggen, de jongens hebben zich bijna opgedrongen. Die wilden zo gerne meedoen. Maar ze zeiden, die vestjes van jullie zijn zo kinderachtig. Oefenen, daar heb ze een hekel aan. Ze hebben maar een paar keer met ons medespeld. Maar ik hoop dat het vanavond, ik ben er eigenlijk van overtuigd dat het best goed zou gaan. Ik zal ze even voorstellen. Gerrit Wieskamp aan de drums. Jan Groot, nu is dan even een heel bijzondere dag, maar dat zal ik zo straks wel vertellen. En Uit Lochem, Tony Vraas. Mooi. Het eerste nummer wat we wil gaan spelen, dat heeft een dramatische titel Als het woord zal wijn en plat bestond niet meer. Dat is waar. Nou, er zijn discussies van over aan de gangen. Sommige leu zegt over 50 jaar wordt het niet meer de proot. Anderen zeggen het geeft nog honderden jaren deur. Nou, wie laat het in dit vestje een beetje in het midden, maar wie zal het wel jammer vinden dat het traag ging, maar dan waren we broodeloos. Ja, en geeft er ook een beetje over van, ik wie vindt ook, hij plat praat, probeert dan ook zo goed mogelijk te doen. En hij Nederlands praat, probeert dat ook zo goed mogelijk te doen. En niet als de mekaar. Ja, zal ik dat vertellen van mijn buurvrouw? Mijn buurvrouw die kwam van een boer, die kwam uit Woold, bij Winterswijk. En die woonde dan in de stad, in Winterswijk. En toen dacht ze, ineens had te lezen in de libellen dat het toch wel goed was dat ze eigen kinderen in het algemeen beschaafd Nederlands opvoeden. En toen herinner ik me altijd een mooie voorbeeld. Ik speel met een zonneke en Ruutje heet. En dan reep ze, Ruutje, binnenkomen kereltje, je wordt zo koud als een kuttel. Ja. En zo moet dus niet. Nou, daar gaan we over zingen. Als het woord zal wijn en plat bestond niet meer. Nog even duren, dan kregen we dat stukken schoor te verduren. Dan zagen we niet meer zitten in ons zin. Maar wie zon dan de enige niet weg? De meeste leus spreekt nog hun eigen taal. Want zowel in Zuid als Noord zet ze de traditie voort. In eigen taal vertelt ze hun verhaal. Dus wij als kind alleen, wij blijven investeren. Maar een sprook is in principe net zo valideerd
Dit was het Hollandse, de Randstad. En we Frieslanden Fries, maar dat is in tegenstelling met wat anderen soms beweren. Nou, zo hoort het niet. Als het Vozelwijn en plat bestond niet meer. En als het Vozelwijn en soldes kunnen gebeuren. Dan wordt nog hoge die dat ze wie gaat sturen. Dat de ouders het hun kinderen weer leert. Dat het minder dan het Nederlands zal zijn. Dat zonder hand al joren achterhaal. Ai, maar zorg dat de ene soort den andere niet stoort en plat letterlijk in het Nederlands vertaalt. Want dan krijg je rare ding, daar geeft soms aardevring. Van bent u hier ook kunnig en rij hier maar recht bedan. Deed we eenheid geluk onzinnig en wie eindigt dan ook pinnig. En bij de talen serieus, die pareer ze als het kan. Dus wij als kind alleen wij blijven investeren. Want koene spraak is in principe net zo gelangeerd. Als het Hollandse de Randstad en we Friesland de Fries. Maar dat is in tegenstelling met wat anderen soms beweren. Dank je wel. Goed. Ons volgende liedje is Oer het Leven de Greppen. Dat bent trouwens al onze liedjes. Want Hanneke en ik hebben absoluut geen fantasie om iets te bedenken. En wie kunnen ook nooit zingen van ik hou van jou en ik blijf je trouw. Nee, gelukkig niet. Dus wie zingt altijd over dingen die ons gebeurt? Nee, goed. Nou, het volgende versje ontstond zo. Mijn buurmeiken Judith 17 jaar, kon vroeger nog hartstikke fijn plat mee praten. Maar nu zit ze op de MAVO en nu is ze intellectueel. Nu kan ze dat niet meer. Oh, dat verleer je zo. Dat ging zo rap. Die komt op een middag bij me en zegt, buurman, mag ik u wat vragen? U hebt die oude fiets van uw moeder nog achter in het schuurtje staan. Kan ik die ook kopen? Ik zeg, kopen? Wat word je dan met het old ding? Nou, zegt ze, die schilder ik wit. Nou, dan wist ik nog niks. Wit. Ja, zegt ze, want dan heb ik een echte opoefiets, een omafiets met een kromme stang. Ja, mevrouw kent het. Ja. Dat is in, dat is modern bij ons op school. Ja, nou, ik zeg, neemt onder rabat maar mee, ik doe er toch niks mee. En ik zeg, soms, ja, dat is wintersfiets. Ik zeg soms tegen Hanneke, is dat niet een leuk onderwerp voor een vesken? Al die olde dingen die weer teruggekomen. Hè? Dat zie je heel veel, is hoe dat was opgevallen. Ja, bijvoorbeeld, één voorbeeld, olde melkbus. Hè? Toen die boeren pas melktanks kregen, smeden ze bieden al die. Tegenwoordig, elk zichzelf gerespecterende plattelandsvrouwenvereniging heeft een cursus melkbussen opschilderen. Ja. Ja, dat is waar. Of wat ik laatst zag, een egge, weet je wat, waar je vroeger ook land mee bewerken. Die hangt ze nu in de hall, want dan hangen ook niet meer. Nee, in de hall. En dan gebruiken ze maar als kapstok, want er zit van die pinnen. Ja. Schiet weer heel modern te winnen. Dus wie wil nog een liedje zingen over de schoorplaat, de recycling van Nolan Pruttel? Ik had ook al een titel bedacht en dekte volgens mij helemaal de lading. Alles wat old was, wordt weer niet. Toen zei ik, behalve I, ja, toen kwam het niet meer. Het was alleen maar dat riem, even toch een nieuw titel bedacht. Het heet nu, en zo staat ook op de cd, Lamacule. En Tony kan zo mooi beginnen, ik weet niet Tony of het lukt, maar je kunt zo mooi zo'n draaihaal nou doen. Begin er eens. Ja. De mode wilt volgen, hij door dag waar gang. I beent het niet bij, want geen rijd mogen dan. Denk je dat je inbunt, dan ben je alweer roet. Want hij niet de trends volgt, dan zie je er niet doet. Hij de rok mooi op lengt of de boksen goed kort. Kan de donder op zijn dat het vlot anders wordt. En dan denk
ik wiem jij. Geen belofte, geen verbied. Op die buien, druk belofte. Als wat oud was, wordt weer niet. En dan denk ik, loop maar kuilen. Ik loop niet langer meer weer op. Want hoe harder, als het rijdt, des te eerder druk weer op. Ei, vroeger rood hoor han, dat wordt niet gevlocht. Maar het is nu de kleuren, was het meeste nog rocht. Ei, gel in het hoor smeert, dan heurde pas bie. Maar mijn grootvader zei kortens nog tegen mij. Op zondag zou het ging houden, heuren mooi glad. Wie zijn de schieroeden dat er karamelk in zat? En dan zo'n sting, joh. Reunen ze even dit ook. En dan denk ik, wie mij geeft wel over, geeft er wie. Op die buien, druk wel over, als wat oud was, wordt weer niet. En dan denk ik, loop maar kuilen, ik loop niet langer meer weer op. Want hoe harder, als het rijdt, des te eerder druk weer op. Wie het tegenswoordig te vul en te vet, met mager, met light, dat is pas je van het. Als de kitten niet scharrelt, dan lust ons geen ei. Wie het principieel scharrel vlees, scharrel grij. Maar als het langs niet scharrel, de vlam in de pan, wordt de dienne niet dunner, maar dikker ervan. Nou, zing maar met. Tja-da-di-ja-da, tja da. Goed, het volgende versje dat gaat over een plaatsgenoot van ons. En iedereen denkt dat er overleden is, ja. Maar dat wil ik dan hier meteen even liek zetten, want hij is er nog echt. Het alleen is geen in memoriam. Nee, absoluut niet. Hij vindt het ook leuk, geluk waar dat over hem zingt. Maar hij had een winkel in Deepen en hij had er eigenlijk drie zaken in. Wie zal dat ook bespreken? Maar hij is nu voort, want al die kleine winkeltjes die bunt zo langzamerhand verdwenen. En Rietman had ook zijn winkeltje bij ons in Deepen. En wie hebt dat eens een beetje nostalgisch bekeken hoe dat nu in elkaar zat. Rietman. Elk dorp heeft zijn eigen figuren, iets als het gewone publiek. Die met het bij ons vaak bezuren, maar in feite bunt ze enig en uniek. Van een soort dat sterft doet, gevel duurde tien. Jammer maar woord, en wie zegt het met spiet? Wie bunt Rietman kwiet? Wie bunt Rietman kwiet? Hij was een kleine middenstander, al dreef hij drie zaken in één pand. Door was hij bedrieven als geen ander. De dinkat zal in elke klant. Hij was eigenlijk drogist, maar kwam hij als toerist.
dan was het VVV. Hum, dat heet dat op ding. En stel hoe is veur op postdirecteur. Wat broten de man, sterf verdam. Geen holen meer aan door, nee, toen de roe van. Toch zegt ie met smiet, die bunt riet man. En Gerrit deed ei als alleen. En als drok was sprong Jo efkes bier. Mans leep hij zichzelf van de benen. Alleen een smondags, middags was ze vriend. Zijn vuurrot was groot op ieder gebied. Nooit mis, dus wie zegt nu met spiet, wie punt riet man kwiet, wie punt riet man kwiet. Wat broten de man, sterf verdam, geen holen meer aan door dit toender van. Toch zegt wie met spiet, wie punt riet man. Wie hem kon de leu alles halen, van postzegels plaksel de pil. Dan hoor ie de mooiste verhalen, die kwam er niet voor het zal wil. Maar het had toch zijn charme, het is echt geen verwiet, die leuzel. Dus wie zet nu met spiet, wie bunt riet man kwiet, wie bunt riet man kwiet. Dank je. Dank je wel. Ik weet niet of je vele mensen nu het Hengel aanwezig bent. Ik denk het wel, hè. Nou, goed, het volgende verhaal ontstond ook op een hele vreemde manier. Ik kreeg een andere internist hier op Zeekmuus in Hengel. En dat was een interniste, mevrouw Dankbaar. Ken je haar ook? Nou, ik kende haar niet en ik ging naar... De toepasselijke naam wel uit Goorgeert, hè? Ja. Ja, ze besteedt echt. En ik ga naar de poli en poli 14 en ik zit er een dame, een deftige dame in een jasschort met een naamplaatje erop. En... ik zeg, ben u mevrouw Dankbaar? Nee, zegt ze, ik ben de werkster, ik heb hier net de gang gedweild. Maar daar loopt ze, zei ze. En ik kijk en dan zie ik een jonge vrouw in een speakerbox met een kooltrui. En dat was mijn specialist. En toen dacht ik bij mezelf aan de boetekant, dan kun je toch niet meer zien voor je met het hoorn hebt. Dat is één thema van dit liedje. En het andere gaat erover, dat ons opviel, dat hij zo eens een moeheer vraagt van hoe gaat het met, hoe hij vroeger hadden van, nou ja, wat goed, ja, of het geet nog wat. Ja. Maar tegenwoordig komt er wat achteraan. Oh. Dan zegt ze van, het geert wel goed, maar ik ben drok. Drok? Oh, wat ben ik drok? Oh, wat ben ik er drok? Echt waar. Vreselijk. Drok. Ik heb naast een agenda drok. Oh, oh, wat ben ik er drok. En dan hier het volgende lied over. En je hebt ook heel leuk een toepasselijke titel gegeven. Het heet Drok. Ja, hè? Nog niet zo heel erg lang geleden zat het simpel in mekaar. Aan de boetenkant de kooi al zien of Luar of Rieke waar. De heer liep in drie pak een sigaren in de kop. Een goldeloos in het vestje zak en daar keken ze quasi op. Maar drok, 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 ze maakt zich nooit er drok. En een drink dat deen ze wel, maar één ding nooit in Gent beval. En wat dat is begriep je al. Ze maakt zich nooit uit drok. Zo oud al zijn ooit standsverschil aan de kleren duidelijk zien. Jan met de pet en op de boer leunt niet zo
Chester en de klerken van het kantoor. Die moesten wel weer ooit winnen, maar ze hadden het net zo zwaar. Want drok, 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 ze waren altijd drok. Vrijetiet, dat kent ze niet, ze hadden altijd krap en nooit is breed. Al werkte zich ook in het zweet, van vroeg tot late drok. Maar nu in de moderne tijd ligt het niet zo simpel meer. Aan de kleren kan je nu niet meer zien wie de knecht is of meneer. Alle bolle spiekerboksen aan of wat meer makkelijk dreigt. De kleren maakt niet meer de man, maar van hoofd tot leven zegt. Bedrok, drok, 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 wat wil toch roze drok? Verretten en drinken kan partiet, ik heb stress op waar ik ben mezelf maakt kwiet. Ik weet het best, geen vuste wiet, maar ik ben onmiddellijk drok. Ja, drok, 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 maar wie bent gelukkig drok? Geef status aan, zie ik tel net, ik heb de faxtelefoon, zit op internet. Maar kortens marken, ik ontzet. Een echte leven ben ik feitelijk vaste drok. Dank je wel. Dank je wel. Dank je wel. En die kunnen aan de boetekant er niet zien, maar we hebben een jubilaris in ontmin. En wat ik nu zeg, jok ik niet. Jan Grootnus, onze bassist, is vanmiddag om 12 uur opgeholpen met werken en zit vanaf vanmiddag 12 uur in de fut. Jan, gefeliciteerd. En daarom gaan we je een feestje voor hem zingen, wat een klein beetje toepasselijk is. Het is ook al eens een keer op mij van toepassing geweest. Het gaat over een fietsrek achter een motor. En toen neemt een meneer dat, toen ik dat aan het afladen was in Losser op de markt. Meneer uit Amsterdam of omstreken, die zei: Gunst meneer, wat hebt u een moderne futrek? Ik zeg: kent u me dan? Nee, zeg, ik heb u nog nooit gezien. Maar zo'n rek noemen ze bij ons in de streek een futrek, Jan. Want het zijn allemaal grijskoppen, kaalkoppen die in de week tijd hebben om te fietsen. Ja, hele dagen. Het futrek. Wat een futrek is, geen futter worden, rek goed is. Maar een rek dat achterop trek ook steekt, voor senioren zoals dat heet. Hij ook zo'n rek, ja. Zie de toeristen uit de fietsen staan, elke route zo vandaag is gewoon. Frederik en Jean-Paul, maar ook Kika en Mans. Lek hier mans wel de Tour de France. Pak het rad, goed op pad. En als het mooi weer is, ze willen meer dan hij aan vermoedt. Maar hij met een auto vult, dan scheur hij de vlot voor mij en het verste niets. Het is niet alleen een gezond, maar hij ziet ook nog iets, zij fiets. Brood in het trummelken en koffie in de fles, dat is voor de horeca niet zo best. Ze legt de kaarten en boek op stuur, zo scheet ze ons leeflijke Twente duur. Zo zee de grieze golfboek, op de zeskasteel of de dinkelroute. Fietsen holt de barf in een overmoed, met een holen gaat en de futterroet. Pak het rad, god op pad, god naar boeten de raboet. Op weinig verkeer is en als het mooi weer is, ze willen meer dan hij aan vermoed. Maar hij met een auto vuurt, dan scheur hij de vlot voor wie en geen vaste niets. Het is niet alleen een gezond, maar die zit ook nog iets, zij fiets. Het is niet alleen een gezond, maar die zit ook nog iets, zij fiets. Ja, de bloemgriener, de bloemgriener. Wie zingt nog wel veel op feestjes en partijtjes. En de laatste jaren, dit is een jaar of twee nu aan de gangen, is er altijd een warm en koud buffet bij. Dat is heel bekende one, hè.
En nou ja, wie mag dan ook altijd wat meedoen, dat doe niet altijd. Maar wie ben is aan het kieken gekomen op één iemand. Dan die is zo apart, en daar hebben we een vestje over gemaakt. Het valt ons altijd trouwens op. Ken je hem of zo? De paling is altijd eerst op. Is dat was opgevallen, als je zoiets hebt. De paling is uit weg. Maar dit is een man, en dacht, ik kom er niet tekort. Dus hij stof naar die tafels. Pakken ze het bord vol met paling. En weer het is stiekem met dit. Toen pak een slotblad. En dat legde de bom op en toen deed net af opnieuw begon. Ja. Dus hebben we gewoon zo weer opnieuw met een paling. Toen gingen alle salaris keurig langs. Dat wordt echt klats. Ja. En toen dachten we van, oh, hij heeft het bord aardig vol. Dus nu is het wel genoeg geweest. Niks hoor. Hij ging zo duur naar het warme gedeelte. Pakken een gehaktbal. Ik leeg niet. En drukken zo tussen die slaatjes in. Door deer een satésaus over. Toen pakken we een schnitzel. En hij legde de boom op en dat ding mossen aan stukken snieuwen. En anders kun je hem niet opeten. Dus ik weet niet wat ik jelle gert heb, maar het was wel vallen in ieder geval. Nou, toon maar op hond. Nou, is het die bizar, daar moet ik eens een keer een vestje van maken. Het warme en koud buffet. Als er is iets te vieren, valt Holder daar rekening met. Besef heel goed wat er dan spult, zodat ie van te vuur neemt hoest, niet al te vullen et. Eerst krie je een glaasje knep champagne, dat heet Kier Royal. In ook zie al de tovel staan en dan begriep ie tal. Dat wordt weer in de riege stoor, straks voor die vieren pret. Want door dit vieren onvermijdelijk warm en koud buffet. Maar vuur dat is aan het ettenpunt, krie eerst een lang verhaal, zodat het etten wel vergeten. Want de chef kookt en geeft uitleg aan de hongerige zaal. Iedet maar steed een bedje op en die raakt compleet van slag. Als blikt hij ook nog aan de tovel zit en het leste mag. Dat wordt weer in de riegestoel straks voor die wierenplet. Want door die wieren onvermijdelijk warm. Het lijkt wel of de leudis toch nog heel zijn honger hebt. En die gordino van de groot, want met leden ogen zeer niet lekkers, dat ze op beschermt. De minuten liet wel uren en oma gegeten keer. Dat griep ie mis, geen mes en vorken meer. Dat wordt weer in de riegestal, op de eerste dood weer met. Bedient zich vuur de tweede keer van warm en koud buffet. Ie griep een ober bij de klan en eist dan vork en mes. En vuur dat in de gaten aan, bent de frettersbie. Je bent al vuur de dade keren ges. De schaal wordt schurig lugger en die arger doet kapot. En hij eindelijk aan de buurte bunt is al zo'n beetje vod. Vuur nog hij in de riegen stond, ik kreeg daar niks van met. Als troost koop hij op weg naar hoest. Bedankt met een kroket. Huzaren zal met vleessalade, stokbrood en saté. Dan schnitzels hier in carbonade, paling en paté. Een kippen, beurten, hammelen, garnalen, bieden, vlees. Gehaktbal en een stuk kalkoen. Ik kreeg het niet. Dankjewel. Dankjewel.
Nou, hartelijk dank. Fijn. Bedankt.